snel, ja. Hij is schiller. Maar ik was beter. Nee, viel loopt op als je gas geeft, dat is goed. Oh, je hebt er wel iets in zitten. Ja, hij is kwart vol. Ja, doe maar. Super! Hey, het witte telletje op de meterteller, is dat 1/10 uur? Ja. Heeft hij al een uur gelopen? Hij heeft een uur gelopen. Ik wil naar dit kijken, mooi. Zit ook een auto in de radio? Ja, nee, die doet net vast, ja. Hoe doe je dat? Met die kleine lipjes met drukknopjes. Er zitten er 2. Ja, haal je ze los, kan je kijken. Ik dacht voor als ik een keer gas geef. Wat een beest van een motor, hè? Ja. Ah, dit loopt wel eens een 6 hoor je dat? Mooi, hoor. Zo mooi. Het is nog vroeg. Een beetje op die warm is, waar kijk jij naar? Ja, natuurlijk, ja, maar hoe moet het staan? Weet je dat? Ja, waar kijk jij naar? Ja, dit is de temperatuur deze. Ja, en waar zou die naartoe moeten? Ja, straks. Hier. Ik ben de hartslag. Dus hij is nog niet warm.